Inderdaad, einde wedstrijd RKFC Charleroi. 3-0 persconferentie, dat hoort erbij na de wedstrijd. Wat gebeurt er? Naast mij een lege stoel. Hetgeen betekent dat de trainer van Charleroi er geen zin in had. Conclusie, slechte verliezers. Lege stoel is dan lege stoel. Gelukkig aan deze stoel. Aan deze kant geen lege stoel. Ivan Borm, super felicitaties. 3-0, prachtig. Ja, we zijn zeer tevreden met deze overwinning. We hebben natuurlijk punten nodig. Maar wij waren sinds de winterstop heel hard aan het werken om de tweede ronde perfect aan te vatten. En ik denk dat we terug aan iets aan het bouwen zijn, aan een ploeg. En ik denk dat die ploeg al zichtbaar was vorige week. En we hebben die lijn van vorige week ook kunnen doortrekken. Met die verstanden dat we nu ook de nul hebben gehouden, dat we in feite helemaal niks hebben weggegeven. En dat maakt het zeer interessant. Heb ik ook duidelijk begrepen, tweede helft beter dan de eerste? Ja, dat is ook zo in de eerste helft. Ik denk, eerlijk gezegd, voor mij was het geen penalty. Ik denk dat dat een cadeautje was. Maar daarmee komen we wel op 1-0. En dat geeft natuurlijk vertrouwen. In balbezit waren wij niet goed in de eerste helft. Wij stonden wel goed bij balverlies, maar niet in balbezit waren wij goed. Wij verloren veel te snel de bal. Maar in de tweede helft was het vele beter. En ik denk dat we nog kans hebben gehad. Maar uiteraard met een 3-0 winst tegen, in mijn ogen, de ploeg die het meeste individuele talent heeft van de reeks. En dan ook 6-6 halen. Dan kunnen we niet anders dan zeer tevreden zijn. Kwetsuur Lambo, hoe ernstig of is er nog geen zicht op? Ik vrees dat dat zeer ernstig zal zijn, jammer genoeg. Ik vrees dat we hem een paar weken gaan kwijt zijn. Maar goed, het is altijd afwachten. Maar de spirit is terug in de ploeg. Ik zie een ploeg die enorm ervoor wil gaan en dat vind ik schitterend. Wat ik ook schitterend vind, is eventjes een blik geworpen uiteraard. Dat wil dus zeggen van de 13e naar de 11e plaats in de klassering ondertussen. Ja, dat was onze eerste doelstelling. Dat is zo snel mogelijk te stijgen in het klassement. En wij gaan nu van de 13e naar de 11e plaats. Maar onze bedoeling is om zo snel mogelijk in die linkerkolom te zitten. En zodoende achterom te kunnen kijken en niet in problemen te vallen de komende maanden. Want volgende maanden worden prijzen verdeeld. En dat moeten we zijn. Hè. Voorzichtig uitgedrukt, inderdaad. La Louvière komt eraan, dan Tine thuis. Allemaal haalbaalde kaarten, rechtstreekse concurrenten. Rechtstreekse concurrenten zeer zeker. Maar of dat haalbare kaarten zijn. Ik stel vast dat wij in de heenronde 0-6 tegen die ploeg hebben gehaald. Dus het is aan ons om dat ook eventueel zo snel mogelijk recht te zetten. De revanche daar? Ja, minimum. Oké. We komen er nog op terug. Dat spreekt voor zichzelf. Nogmaals gefeliciteerd, Ivan Borm. Dank u wel, Erik.